De huidige geschiedenisboeken vertellen ons dat de ontdekkingsreiziger Henry Hudson als eerste Europeaan de rivier, die nog steeds zijn naam draagt, ontdekte en verkende. Hij beschreef het hele gebied zo opgewonden aan zijn opdrachtgevers dat er pelshandelaren direct naar het gebied vertrokken, er koloniale nederzettingen werden gesticht en de hoofdstad de naam Nieuw Amsterdam kreeg, dat vandaag beter bekend staat als New York. Dat is tenminste het verhaal dat we vandaag de dag zo goed kennen. En, zoals voor de meeste scheppingsverhalen geldt, hoe langer je er naar kijkt, hoe meer je gaat zien. Er zijn echter veel openstaande vragen. Waarom ging hij aan land in Dartmouth, Engeland, en zag hij daarna nooit meer Holland en ook niet zijn vrouw en kinderen terug? Waarom werd hij gearresteerd door de koning van Engeland, in wiens naam hij direct daarna een volgende en laatste reis zou maken, slechts 3 maanden later? Waarom had hij een gemengde bemanning aan boord, de ene helft Nederlanders en de andere helft Engelsen? We vragen ons dan ook serieus af, verhult Henry Hudson's verhaal een heldere blik op de geschiedenis? We willen Hudson opnieuw onderzoeken, maar hem niet onttronen. Hij was één van de puurste en beste ontdekkingsreizigers. Laten we een blik werpen op zijn verhaal en ook op hoe zijn tijdgenoten en collega's naar hem keken. De dikke lagen stof op deze geschiedenis wegblazen, om beter te begrijpen wat zijn reis uit 1609 als historisch omslagpunt echt heeft betekend. Om dit te doen bekijken we wat beter de gebruikelijke bronnen. Hoe ze tot stand zijn gekomen, wie de schrijvers waren en ook de oorspronkelijke documenten. Sommige daarvan zijn voor dit boekje vertaald naar hedendaags Nederlands. Zoals in deze brief van de Kamer van de provincie Zeeland naar de Kamer van Amsterdam, geschreven op 14 maart 1609, op het moment dat Hudson het schip klaarmaakte voor vertrek. We hebben uw brief van de 11e deze maand gisteravond ontvangen en er vandaag over vergaderd. We waren erg verbaasd over het vreemde gedrag van meneer Hudson en zijn tot de conclusie gekomen dat het ongepast is hem op reis te laten gaan als hij hier onder onze ogen al een muiterij begint. Wat zal er dan wel niet gebeuren als hij eenmaal vertrokken is? Daarom willen wij u adviseren hem de reis te verbieden en het voorschot van 25 Vlaamse ponden terug te eisen. En als hij die niet vrijwillig wil teruggeven, zou u hem dan van rechtswege daartoe kunnen dwingen? Het wantrouwen dat uit deze brief spreekt, helpt ons beter te begrijpen hoe men tegen deze man aankeek. Moeilijk om mee te onderhandelen. Mogelijk een obsessieve perfectionist. En er zijn nog andere raadsels. Als we hier goed naar kijken en met een nieuwe blik ook de Nederlands-Engelse verhoudingen bekijken, dan kunnen we de Noord-Amerikaanse geschiedenis in een nieuw licht plaatsen. We zijn niet van plan om de geschreven geschiedenis te weerleggen. Het doel is juist om nieuwe inzichten door middel van onderzoek en argumentatie een juiste plek te geven, ondersteund door primaire bronnen en historische feiten.